Omtay highlights strik in aan slap. Afra timo ja bro, wat gaat aan? Ik weet niet vastgevang, ik is vastgevang. Ik druk me sometimes zelf in een hoekie. En dan kan ik ja eten. Zo, hoe moet ik nou maken? Hoe moet ik lach brengen als ik nou net sta? Hoe moet ik kijken? Ik kijk op naar die stars. Vraag me mezelf, maar niet als ik er sta. Ik weet ik ga het maken, one day op a time. En zij me ook nou weet dat mijn life is online. Ik depend daarop. Als ik kom ik in mezelf, nou je kan niet stoppen. Ik moet nou nog move, ik moet proof. Ik heb nou net nothing om te lose. Zo hoe kan ik wel opgeven? Van bij mij is het die optie. Dan ben nou niet 2 keer hoe ze nou wil opgeven. Want daar is je optie niet, want dat is je optie niet. En als ik nog opkom, dan wil ik nog niet zien. Ik is nou beloon me niet goed, ik is een king. Maar ook is sometimes raakt mij, ja, hoe ga ik nou maken? Die en hij is ook maar niet paas. En dan raakt het duidelijk en ik weet het is maar taf. De een en ja, maar hoe gaan we nou maken? Gaat ons stak in die struggles. Dat is aan die vraag, gaat ons blij in die hassel. Dat is wat ik bewaar, gaat ons zien hoe we struggle. Dat is aan die site, zo ik wil nou net wijs dat ik move nou met type. Type zit op vrienden wat er nou niet voor mij is. Die kringen hier rondom mij, hulle te veel in die bananen. Als ik nog opkom, dwal ik myself weer rennen. Ik is daily op een basis bezig om te schieten met films. Nou, dat is dan nou tappers. So ik kom maar nou niet en ik move aan nou dapper. Dan raakt het duidelijk en ik schrik ik maar nou wakker. Van alles voor lands is een dream. Waar is die reality? Ik wil het nou zien. So keep het gewoon net low-key en dat is wat ik bedien. En dat is kom ik zo is en dat is wat ik bedoel. En dan raakt nou duidelijk van ik weet ik is hier voor het doel. Ja, om mijn dingen recht te maken. Ik me uit te praten. Zie jullie wel die luisteren niet. God is bezig om uit te praten. Zo ik zeg goed, ja maar nou mijn nazi. Voor al die jongelingen wat hulle vindt achter tralies. Daar je ziet die bati, daar je ziet die wijnies van hoe gaat het die maakie. Van allemaal wil nou opgeven, maar voor mij is het die sati. Dat is nou die zaakbrie, dat is kom ik heel te dies. Ik zal nou afheen, dat is kom ik heel te dies. Feel ik safe. Die is aan muziek, dedication voor die shit. Welcome to the family. Ja.